Yo boys and girls. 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 Mijn naam is Alta Dylan. Welkom bij alweer een nieuwe video. Mijn naam is Alta Dylan. En vandaag, zoals jullie aan de titel kunnen zien, hebben we een heuse PlayStation 5. Ja, PlayStation 5 unboxing. Samen met wat meer side dinges. Dus ik heb hier al voor als eerste de DualSense 5 controller. Of ja, de DualSense controller. Jij bent de PlayStation 5 gaan halen in de Fnac Shopping Center in Weiningen. Nou, in Fnac in Weiningen Shopping Center, dat ik het zo zeggen. En ja, we hebben dus de blauwe DualSense. De DualSense, nou blauw, Starlight Blue. En we gaan die eventjes unboxen voor jullie. Allee, ik ga die eventjes unboxen voor jullie. Ik haal hem nu zo uit het doosje. Wat ze wel niet bijgeven, denk ik, bij die controllers, is een extra draadje. Oh my god, hoe voelt die? Oh my god, zieke controller. Echt waar. Echt een hele zieke controller. Echt een leuke controller. Hoe ziek dat die is. Oké, nu gaan we naar... Ik heb ook de Pulse 3T headset in het wit meegenomen. Dat was een bundel. En ik kon kiezen tussen het zwarte of de witte. Ik heb voor de witte gegaan. Dit lijkt me het mooiste. Aansluiten bij de PlayStation 5. De Pulse 3T headset. Hier hebben we een dingetje erbij gekregen. Wat zit daar allemaal in? Daar zit een USB-C naar USB-kabel bij. Daar zit een 3.5 mm kabel bij. En een USB-stickje voor in de PlayStation te steken. Voor eigenlijk de headset te verbinden met de PlayStation. Hier hebben we nog paperwork dat we niet moeten gaan zien. Want ik weet hoe dat een headset werkt. Dan hebben we hier de Pulse 3D headset. Hij is een beetje... Ik weet niet hoe ik hem moet opzetten, zo waarschijnlijk. Oh, hij voelt lekker. Ja, het ziet er echt wel een mooie headset uit. Ja. Dan hebben we nog twee games erbij gekocht. Ik heb Horizon Forbidden West. Die gaan we ook tijdens de stream spelen. Die ga ik tijdens de stream misschien spelen. En Gran Turismo 7. Gran Turismo 7 is zo'n spel. Ik neem deze video op 9 maart en de afgelopen vrijdag, 4 maart geloof ik, is Gran Turismo 7 uitgekomen. En nu hebben we de big boy, de PlayStation 5. Wat gaan we als eerste zien in de doos? Oh, de doos gaat echt slecht open. We moeten eerst die andere doos eruit in te halen. Hoe gaan we dat oplossen? Zo natuurlijk. Zo gaan we het dus oplossen. Dan hebben we hier een witte generische doos van PlayStation. Dat mes hebben we nu niet meer nodig, denk ik. We gaan nu... We komen hier in. We zien hier de instructies voor de doos te openen. Maar dat gaan we niet doen. Hier hebben we paperwork. Gaan we niet gaan lezen. Dus dat gaat er zo witte in. Oké, wat zien we als eerste? We zien als eerste de draaischijf waar dat de PlayStation op moet staan. Dan hebben we hier de HDMI-kabel, die ik waarschijnlijk niet ga gebruiken. Dus ja. Dan hebben we hier de belangrijke kabel, de stroomkabel, anders gaat de PlayStation 5 niet aan. Dan hebben we hier de witte DualSense. Ik heb dus een Starlight Blue en een witte DualSense. En die ziet er echt fucking clean uit. Als ik het zo mag zeggen. Dan hebben we hier nog een USB-C naar USB-kabel. Dat was dus de eerste kant van de box, van de doos. Dus ja, doos. Ja! Dan komen we nu bij de Big Chungus aan. Hoe ga ik hem eruit halen? Hoe ga ik hem eruit halen? We gaan het mooi vasthouden. Ga ik hem zo uit halen? Ja, ik ga hem zo uithalen. Nu komen we dus bij de big boy aan. Waarmee de komende streams gaan gebeuren. Oh my god. Oh, dat ik zie dat hij ging vallen. Brand new
PlayStation 5 die dat ik net heb gekocht. Oh my god. Hoe voelt die? Hoe zwaar voelt die? Hoe lekker voelt die? Hoe gaat die zijn? Hoe gaat die zijn? Hoe gaat die voelen? Oh, it's my baby! It's my new baby! The PlayStation 5! Yeah! Oh! Oh, it's my new baby, the PlayStation 5! Oh, zie die, oh boys! PlayStation 5, we got it! Boys! Nu streamen de PlayStation 5, boys! The Big Shungus! Yes, boys! Na zoveel maanden wachten. Op een degelijke droom. We hebben hier eigenlijk de PlayStation 5. Hij is groter als mijn hoofd. Maar het maakt niet uit. Want wij gaan hier op gamen, boys! Oh my god. Dit durf ik gewoon niet neerleggen. Dit is me echt een genoegen om de PlayStation 5 in handen te mogen hebben. Hello boys, it's the Big Shungus. Bedankt voor het kijken naar deze nieuwe video. Voor nu alleen maar FIFA video's met de PlayStation 5. Bedankt voor het kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is Walter Dillon. En ja, ik ga beginnen gamen op PlayStation 5. Doei!